Hallo, leuk dat je kijkt naar deze Tech Talk. Ik ben Bernard en in deze video gaan we het hebben over de Entec BBR+. De nieuwe Butyline Oil productlijn met 50% bio-based basisolie en 50% re-refined basisolie. Ik geef antwoord op veel gestelde vragen over bio-based basisoliën en ontkracht veel voorkomende mythen. Met de introductie van de nieuwe Butyline Oil Entec BBR+ productlijn vraag je je misschien af wat bio-based en re-refined basisoliën precies zijn en in hoeverre ze verschillen van de traditionele motoroliën. Eerst gaan we terug naar de belangrijkste reden voor het gebruik van deze twee nieuwe type basisoliën. We weten dat mobiliteit in het algemeen mede veroorzaker is van het broeikasgas CO2. En CO2 mede verantwoordelijk is voor de opwarming van de aarde. Zolang we benzine gebruiken als brandstof en daarmee CO2 uitstoten, kan Butyline Oil natuurlijk niets doen om de uitstoot daarvan te reduceren. De CO2 die ontstaat bij de productie van nieuwe motoroliën kunnen we wel zoveel mogelijk beperken. Internationale wetgeving dwingt motorfietsfabrikanten en toeleveranciers alle mogelijkheden aan te grijpen om CO2-uitstoot te beperken, zowel in de productie als tijdens het gebruik van vervoersmiddelen. Als wereldwijd leidende smeermiddelenspecialist is Butyline Oil de uitdaging aangegaan om een product te ontwikkelen op basis van grondstoffen die veel minder impact hebben op het milieu. Tijdens de EICMA 2023 in Milaan introduceerden wij een volledig nieuwe motorolielijn, waarvan de productie een aanzienlijke reductie van CO2 betekent. Dit zonder ook maar enige technische concessies te hebben gedaan op de bekende Butyline Oil kwaliteit. De additievenchemie van de nieuwe Entec BBR+ is gelijk aan onze ultieme productlijn Entec Pro R+. De vol synthetische basisoliën zijn echter 50-50 vervangen door bio-based synthetische esters en kwalitatief zeer hoogwaardige re-refined basisoliën. Deze nieuwe productlijn voldoet aan de laatste en hoogste API-SN en JASO MA2 specificatie. De technische ontwikkeling vond plaats in nauwe samenwerking met onder andere het kampioensteam van Tenkate Racing en is getest op zowel de testbank als tijdens vele fieldtesten. Over de re-refined basisoliën vertel ik in de volgende Tech Talk meer. We bespreken nu eerst even de meest voorkomende vragen rondom bio-based renewable basisoliën. Wat zijn bio-based renewable basisoliën en hoe verschillen ze van traditionele fossiel gebaseerde basisoliën? De traditionele basisoliën zijn afkomstig uit aardolie, een eindige fossiele grondstof. Bio-based renewable basisoliën zijn oliën die worden gewonnen uit hernieuwbare bronnen, zoals de zaden van planten. Daardoor zijn ze duurzamer en milieuvriendelijker. Kenmerkend voor deze oliën is ook dat ze een zeer hoge oxidatiestabiliteit hebben en een lage volatiliteit. Ze kunnen dus goed de werking van zuurstof weerstaan en verdampen minder snel. Men denkt soms dat bio-based basisoliën op een lager niveau presteren dan traditionele basisoliën. Bio-based oliën kunnen echter vergelijkbare of zelfs betere prestaties leveren dan traditionele basisoliën, afhankelijk van de toepassing en de kwaliteit van de basisoliën. Al onze bio-based basisoliën voldoen aan de zeer strenge vereisten voor het gebruik in motorfietsen. Wat zijn de voordelen van het gebruik van bio-based basisoliën ten opzichte van traditionele aardolie gebaseerde basisoliën? Bio-based oliën bieden verschillende voordelen, waaronder hernieuwbaarheid, biologisch afbreekbaarheid en niet-toxiciteit. Ze hebben een duidelijk lagere CO2-voetafdruk en kunnen daarmee helpen de afhankelijkheid van fossiele grondstoffen te verminderen. Bovendien kunnen we ook met bio-based oliën specifieke producteigenschappen creëren die geschikt zijn voor diverse toepassingen. Door de biologische afbreekbaarheid zijn ze bijvoorbeeld te gebruiken in de landbouw en de lage toxiciteit maakt bio-based basisolie geschikt voor machines, bijvoorbeeld in de voedselindustrie. Zijn bio-based oliën duurder dan traditionele op aardolie gebaseerde basisoliën? De mythe dat bio-based oliën duurder zijn
klopt niet helemaal. Ze zijn namelijk niet per definitie duurder. De kosten van biobased oliën kunnen variëren. Dit is afhankelijk van factoren zoals het type basisolie, de productiemethode en de schaalvoordelen. In de meeste gevallen zijn biobased basisolieën echter wel duurder, vanwege het productieproces, wat gecompliceerder is, en de lage schaal waarop deze nu nog worden geproduceerd. Hierdoor denkt men ook vaak dat biobased basisolieën maar beperkt beschikbaar zijn. Door de toenemende aandacht voor duurzaamheid, ontwikkeling van nieuwe productiemethoden en een grotere productieschaal worden de productieprijzen echter concurrerender en neemt de beschikbaarheid toe. Hierdoor kunnen wij dus ruimschoots voldoen aan de behoeften in ons segment. De verwachtingen voor de toekomst zijn dan ook hoopgevend om nog meer Butyline Oil producten met mixen van biobased en re-refined basisolietypen te introduceren. Een lagere CO2 footprint wordt immers steeds belangrijker en het is dan ook niet uit te sluiten dat door gewijzigde EU-wetgeving dit zelfs verplicht wordt. Als smeermiddelenproducent heeft Butyline Oil echter lange ervaring met innovatieve, milieuvriendelijke producten snel te introduceren zonder kwaliteitsverlies en in te spelen op de snel veranderende marktomstandigheden. Vond je deze video nuttig? Geef dan een duimpje omhoog en laat vooral een reactie achter in de comments wanneer je een vraag hebt over biobased renewable basisolie. Abonneer je op dit kanaal, zet notificaties aan en mis geen enkele video. Bedankt voor het kijken en tot de volgende Tech Talk waarin we inzoomen op re-refined basisolieën.